Welkom allemaal vandaag bij de officiële opening van het waterplan hier in Essenstein. We hebben uitgenodigd de wethouder van de gemeente Leidschendam-Voorburg, Marcel Houtzager, en het Hoogheemraad van Delfland, de heer Aad Wiegman. Ze zijn hier vandaag om het waterplan officieel te openen. Ja, dames en heren, ik zei net tegen Aad Wiegman, daar staan we weer voor onze wekelijkse opening. Want dat is wat mij betreft het beeld wat we moeten hebben als het gaat om uitvoering van het waterplan. Het waterplan wat wij gezamenlijk hebben laten maken met ook het Hoogheemraadschap Rijnland, want wij zitten in twee gebieden. Daarvan hebben we gezegd dat moet een plan zijn wat ook tot uitvoering komt. Niet een plan in de la, maar een plan tot uitvoering. Daarvoor laten we ook overal die borden neerzetten, zodat onze inwoners ook zien waar het geld, waar zij gedeeltelijk ook aan betalen, waar dat naartoe gaat. Essenstein is natuurlijk vanuit de historie, en ik weet nog toen ik een heel klein jongetje was dat ik hier rondliep en toen waren ze hier grond aan het aanvoeren om deze wijk te maken, en er lag een heel groot woonwagenkamp in en daar zo stonden nog wat oude bunkers, kan ik me herinneren, tegen de Rode Laan begraafplaatsen aan. En we hebben dus feitelijk een wijk hier gemaakt in de polder. En vanaf het begin af aan, toen die wijk opgeleverd werd, toen werden al plannen gemaakt om extra water toe te voegen. Want men zag dat anders niet goed ging. Nou, wij hebben nu in samenwerking met de bewoners het waterplan voor de hele gemeente gemaakt. En hebben gezegd, dat biedt ook kansen om in Essenstein een aantal maatregelen te nemen. Die maatregelen hebben altijd drie doelen. Doel 1 is gewoon puur meer watergraven. Daarom hebben we deze dag ook uitgekozen. Op een dag waarop het regent, dat water ook weg kan. En dat het dus niet in de tuinen blijft staan of dat het op de wegen blijft staan. Dus we graven meer water. 2 is, we zorgen dat de waterkwaliteit verbeterd wordt. Dus daarvoor proberen we zoveel mogelijk duikers weg te halen en daar een brug voor in de plaats te leggen. Het is niet alleen dus vanwege die waterkwaliteit dat we dat doen, maar dat doen we ook omdat het er gewoon beter uitziet. Want Essenstein krijgt hiermee ook betere kwaliteit te zien. En de derde doelstelling is dat we het water ook beter beleefbaar proberen te maken. Dus we proberen ook wat interessante plekjes te creëren. Dat is hier ook gebeurd. Allemaal voorzien van natuurvriendelijke oevers. Want ook dat draagt bij aan de waterkwaliteit. Nou, er is in de afgelopen tijd hard gewerkt, want het is toch een, in bestaand stedelijk gebied is het altijd ingewikkeld om dit soort dingen te doen. Dus ik moedig de aannemer aan, om te zorgen dat het na de bouwvak, of na die twee kerstweken, want ik denk dat er allemaal mensen vrij zijn, dat het wel snel afgemaakt wordt. Want dan kunnen we hier ook weer een streep achter zetten. En dan zeg ik, als we straks de opening hebben gedaan, jongens, kom op naar het volgende onderdeel van het waterplan. Want het bestaat uit meer dan 20 onderdelen. Een groot deel is nu aangepakt, maar we gaan nu snel beginnen aan het watersportpark in Leidschendam. En daar zie ik u graag terug voor de volgende openingshandeling. Ja, dames en heren, eigenlijk hoef ik niks meer te vertellen, want wethouder Houtzager zou zo bij wijze van spreken in Delfland mijn plaats kunnen innemen, want hij weet er zoveel van inmiddels, dat ik heb eigenlijk niets meer aan toevoegen, maar ik heb nog wel wat te vertellen. Want mensen die 1998 en 2001 zich nog kunnen herinneren wat er toen in dit gebied gebeurde met wateroverlast, dat hele gebieden onder water liepen, kelders vol liepen, putdeksels omhoog kwamen. Nou, dat willen we niet meer meemaken. En dat betekent dus dat in die afgelopen jaren ontzettend veel inzet is geleverd om dat soort problemen te voorkomen. Het gebeurt af en toe nog wel eens hier en daar. Maar bijvoorbeeld de afgelopen zomer hebben we eerst een periode gehad van gigantische droogte. Nou, dat betekent dus dat al die agrariërs begonnen te klagen van let op, Delfland. De waterpeilen beginnen te dalen en dat betekent dat onze oogsten in gevaar komen. Daar hebben we dus, hadden we in het verleden al oplossingen voor bedacht. We hebben namelijk 2 invoerpunten van zoetwater. En de belangrijkste is er een bij de Nieuwe Waterweg. Die komt uit de Brielse Meer. Een enorm hoeveelheid zoetwater dan in, zodat het waterpeil stijgt.
Maar aan de andere kant, dat hebben we dit jaar ook meegemaakt, enorme hoogstbuien. En dan moet je ook paraat zijn om te zorgen dat dat water ook weg kan. En dat betekent dus dat van de 195 malen die we hier hebben, in alle polders, dat die op enig moment allemaal tegelijkertijd beginnen voor te bemalen. Als we aanzien komen dat er zo, want we hebben daar met Meteo Consult, dat is de club die ons de gegevens levert, waarin we aanzien komen, nou komen de buien aan. Dus we beginnen al een aantal uren van tevoren het beginnen te malen, zodat het water in al die watergangen daalt. En op het moment dat het echt begint te hozen, dan kunnen we dat opvangen, dachten we. Toen bleek dat we nog onvoldoende mogelijkheden hadden. Toen hebben we ook nog een aantal bergingen gerealiseerd. Namelijk grote kuilen noem ik het altijd, met dijken eromheen, dammen eromheen, waarin zo'n 500.000 kuub water weg kan. Dus bijvoorbeeld de Zwet, veel water, die gemalen pompen, dat komt dan in die Zwet. Nou, dat stijgt en dat stijgt en dat stijgt. Dus dan gaat er een schuif open en dan gaat er 500.000 kuub water, schiet zo'n berging in. Die gaan we de dag daarnaast, het probleem weer opgelost is, de regen weer over is, gaan we weer terug. Nou, dat zijn allemaal maatregelen die hebben we genomen. We doen dat voor dit gebied voor 1,4 miljoen mensen. 465.000 huishoudens. Die allemaal toch droge voeten willen houden. We hebben een aantal primaire keringen. Dat zijn langs de zee, maar ook langs de Nieuwe Waterweg. Zo'n 60 kilometer die we moeten onderhouden. We hebben zo'n 500 kilometer secundaire keringen. Dat zijn om alle polders zitten daar het dijk omheen. He, op die 195 polders die we hebben. Nee, daar maak ik een fout. Het zijn 80 polders. Nee, dat ging haast de fout in. Goed dat jij het even knipoot. Maar goed, dat betekent dus dat we dan op dat moment ook die problemen oplossen. En dat doen we in samenwerking met gemeenten. 14 gemeenten in ons gebied. En het is zo dat in het overleg wat wij hebben met die gemeenten, proberen we met elkaar, ik noem dat altijd werk met werk, te realiseren, zodat gemeentelijke plannen aansluiten op de plannen van Delftland of omgekeerd. En dan praat je met elkaar over en dan vind je met elkaar oplossingen. Ook dit project is ook zo'n resultaat van samenwerking. En dan zeg ik altijd, dan kan zo'n hoogheemraad, zoals ik dan met een mooi woord heet, en een wethouder kan wel zeggen van dat gaan we allemaal doen. Maar dat kan alleen maar als je goede mensen om je heen hebt. En die staan hier allemaal. De mensen die eraan gewerkt hebben staan hier, in wat voor vorm dan ook. En ik zeg altijd, jongens, je hoeft tegen mij niet aan te praten. Als je iets wil weten, praat maar met mensen die er alles van af weten. Want die zorgen met elkaar ook ambtelijk, dwarsverbanden, om de problemen op te lossen. Oplossingen te bedenken en zodanig hard te werken dat het ook gerealiseerd wordt. En dat er uiteindelijk ook de mensen waar het om gaat, dat die ook zien dat er resultaat wordt geboekt. Dus ik merk gewoon, ook bijvoorbeeld in het contact wat ik heb met Leidschendam-Voorburg, met de wethouder, dan merk ik gewoon dat dat goed loopt. Dat is in andere gemeenten ook goed, maar ik vind Leidschendam-Voorburg een voorbeeld van waar de samenwerking optimaal is en we weten elkaar goed te vinden en dat is van belang ook om uiteindelijk ook de oplossingen te realiseren. Ik wil iedereen hartelijk danken voor zijn inzet, ook vanwege het feit dat ik hier mag staan, droog, hè, dat is ook al wat. Aan de andere kant zeg ik ook altijd, als het regent, ook geen probleem, want dat is ons beeldmerk. Want als het keihard regent, kan ik zeggen, kijk, mensen, dat is nou juist het probleem wat we oplossen. Daar betalen jullie wat voor. Maar dat betekent ook dat jullie droge voeten houden, dat jullie kelders niet onderlopen en dat we ook fantastisch goede watergangen hebben die ecologisch verantwoord zijn. Bedankt.